We beseffen dat mensen steeds meer opgesloten raken in hun huis. Doordat ze misschien zelf ziek zijn. Of doordat ze kwetsbaar zijn. Nou, dan kunnen ze niet naar buiten. Ja, en dan loopt het leven op allerlei punten vast. En daarvan hebben we gezegd, nou misschien kunnen anderen dan helpen. Boodschappen doen, iets naar de post brengen. Misschien wel even meerijden naar het ziekenhuis. Of zulke dingen die op een gegeven moment moeilijker gaan worden. We zijn nu een kleine week bezig en we hebben nu 25 mensen die zich al hebben opgegeven. En een heel lijstje van mensen die zeggen, als je me nodig hebt, bel me maar. Dus ik denk dat er voldoende mensen zijn die wat willen doen. De jongste is 12 en die was ongeveer de eerste die zei, ik wil wel wat doen. Ja, en de oudste die zit boven de 60. Die is zelf misschien wel een risicogroep. En alles wat daartussen zit. Ja, de doelgroep is eigenlijk iedereen die het nodig heeft. En ik denk in eerste instantie zijn er allemaal buren, familieleden die van alles kunnen doen. Maar als het een tijdje gaat duren en als we straks mensen krijgen die zelf ziek worden. We hebben hier nog bijna geen ziekte. Ik denk in deze gemeente nog geen in het dorp. Maar als er mensen ziek gaan worden, ja, dan beginnen er dus ook mensen uit de keten uit te vallen. En ik denk dat het dan nodig wordt dat anderen er even instappen om die boodschappen te doen of iets naar de post te brengen. En dan is onze doelgroep het hele dorp. We doen met 5 kerken samen en met het dorpsbelang. Ja, en waarom we dit doen? De laatste tijd heb ik een paar keer gepreekt over een heel mooi Bijbelvers. Dan zegt Jezus, jullie zijn het zout der aarde. Nou, en dat vind ik nou een heel leuk Bijbelvers in deze omstandigheid. Want zout, dat zijn piepkleine korreltjes. Als je er naar kijkt, nou echt piepklein. En als je zout in je eten doet, dan proef je het onmiddellijk. Nou, en ik denk dat wij als mensen met elkaar hier zo in het dorp piepkleine korreltjes kunnen zijn die even iets doen, hè, een kleinigheidje, even naar de winkel voor iemand. En dat maakt de hele smaak anders. Ja, wij proberen op allerlei manieren informatie te geven over het bestaan van deze hulppool van helpers. Je kunt ons bereiken door op te bellen naar het telefoonnummer 06 4224 60 49. Ja, dat is net een nieuw telefoonnummer, dus ik moet even kijken of ik het goed heb. Ja, 4224 60 49.